Adil Awassar, lang hebben jullie het volgehouden, hè? Ja, ik denk ook wel dat we de betere kansen bijna hebben gehad de wedstrijd. Uiteindelijk maken zij twee doelpunten, wat ik onszelf enorm kwalijk neem. Wat ik onze verdediging kwalijk neem. Wat gewoon heel amateuristisch is. En zoals ik al zei, dat kunnen we onszelf aan kwalijk nemen. Kan ik ook zeggen dat de eerste 20 minuten voor Feyenoord waren, dat jullie daarna beter in de wedstrijd kwamen? Maar ik weet niet of de eerste 20 minuten voor Feyenoord was. Ze hadden wel balbezit. Ze hadden wel meer balbezit. Maar ze hebben nou niet echt kansen gecreëerd waarvan ik denk van hey, we zijn niet goed bezig. We zaten goed in de wedstrijd. En dan beloon je jezelf niet door een doelpunt te maken. En ik denk dat dat heel belangrijk is tegen zo'n team als Feyenoord. En die hebben aan een halve kans of een kans genoeg om er eentje te maken. Want juist op het moment dat ik dacht, Roda gaat doordrukken, komt die counter aan de linkerkant van het veld en waar Kuyt dan dat doelpunt aan maakt. Klopt, ik hoorde net toevallig wel dat het buitenspel was volgens mij. Maar zoals ik al zei, dat is het verschil tussen dit Feyenoord op dit moment en Roda op dit moment. Die hebben een halve kans nodig om te scoren en wij blijkbaar meer. Blijft een probleem bij jullie helaas, hè, voorin. Ja, ik zeg altijd, zolang je kansen creëert moet je geen zorgen maken. Maar het wordt wel tijd dat ze erin vliegen inderdaad. En zoals ik net aangaf, die verantwoordelijkheid ligt bij ons als elftal. Wij moeten het doen op het veld en simpel. Want het probleem is, als ze tegenstander scoort, dan wordt het altijd moeilijk nou, hè? Ja, maar als inherent aan het voetbal, denk ik. Dat is bij elke club zo. En ik denk dat wij goed staan, goed bezig zijn. Alleen, we moeten ons gaan belonen en heel gauw. Helaas niet gebeurd vanmiddag, hè? Inderdaad, inderdaad.